Cijfers, op het moment hebben we 118 honden en over de 70 katten zitten. Ehm, Hoe komt dit eigenlijk? Hoe komt dat zoveel honden en katten hierin zijn? Ik denk toch ook met het feit dat er niet genoeg gesteriliseerd wordt, dat er ongewenste nestjes zijn op het eiland. Die worden dan hier gebracht, want de mensen kunnen niet voor alle hondjes zorgen. Want dan heb je in één keer 10, 12 honden in je tuin en hetzelfde met katten. Dus dan worden ze hier naartoe gebracht. Maar door de pandemie zijn veel mensen ook van het eiland weggegaan en honden hier gebracht. Ja, dat klopt. Zeker vorig jaar maart, april zijn er heel veel mensen met de eerste golf van Bonaire afgegaan. En die hebben dus massaal de honden en de katten hier gebracht, omdat die niet mee konden. Hoe doen jullie om met al deze honden en katten te behandelen? We zijn genoodzaakt om uit te breiden, dus we hebben extra kennels moeten bouwen. Er werken langere dagen. We hebben dus heel veel vrijwilligers nodig, want het is gewoon 7 dagen in de week doorgaan om alle dieren te verzorgen. Hattie, we staan hier bij Animal Shelter. Jij bent een van de vrijwilligers vanaf 2008. Vertel ons een beetje van het werk als vrijwilliger hier bij Animal Shelter. Ik ben begonnen bij de puppies, maar dat duurde niet zo lang, want toen waren mensen nodig voor de katten. En zodoende ben ik al sinds 2008 vrijwilliger bij de katten. We begonnen heel klein achter en dan kregen we het Palacio en de Kitten Crash en dan achter de quarantaine en de boarding. Ja, u heeft ook de groei van deze stichting meegemaakt dan? Ja, gedeeltelijk, want het bestaat al langer dan 10, 12 jaar. Zeker 30 jaar. Ja. Wat heb je nodig om deze werk te doen? Ik heb in Amerika in de verpleging gewerkt voor jaren. Ook een heel kortere tijd in Nederland. Dus ik ben er gewoon gewend. En toen ik met pensioen ging, ben ik gewoon doorgegaan. Omdat het nodig is. Er is hulp nodig. Ja. Voor mensen, voor dieren. En ik heb het al zo lang voor mensen gedaan, nu doe ik het voor de dieren. Ja. En hoe gaat het dan nu toe? Het is af en toe heel druk. Als we heel veel zieke beestjes hebben, dan moeten we alles heel apart doen. En zorgen dat andere dieren niet ziek worden, omdat we zoveel katten hebben. We hebben er geloof ik nu ongeveer 80, 70, 80. Ja, en meestal was het een stuk minder, maar het houdt soms niet op. Wat er allemaal binnenkomt in dozen. En niet 1 kat, maar 2, 3, 4, een heel nestje kittens. Dus dat is ook veel werk. Ja. U doet het al voor 10 jaar. Ik denk er is niemand beter om de mensen uit te nodigen om vrijwilliger hier te komen werken. Ja, en het is ook fijn vrijwilligerswerk, want je kan alleen maar zoveel dieren thuis hebben. Ja, we woonden eerst op een appartement, dus we konden heel weinig huisdieren hebben. Maar als je van dieren houdt, en je kan het niet doen, of je werkt, of je bent klein behuisd, of je hebt een huurhuis waar je geen dieren mag hebben, geen huisdieren. Ik zou zeggen, kom dan hier naar de shelter voor een paar uurtjes per week in je vrije tijd. Dan kan je hier genieten van alle beestjes, lieve beestjes die hier zijn. En dan heb je alleen de verantwoording voor als je hier werkt en niet meer als je naar huis gaat. Met meer dan 200 dieren hierin, hoe gaat het met wat betreft het fondsen om dit te draaien? Het is krap aan. Alle kleine beetjes helpen op het moment. Normaal hadden we ook inkomen van de cruise market. We hadden daar een eigen stand. Maar dat hebben we natuurlijk ook een hele lange tijd niet. Dat is een van onze grootste inkomsten. Daar beschikken we nu niet over. Dus aangezien we heel veel honden hebben, weinig hulp, het is zwaar voor de shelter. Dus elke donatie is ook welkom. Ja. Voor donatie, hoe kunnen de mensen dit doen? Via donatie, dat kan eten zijn, dat kan in de vorm van geld zijn, dat kan overgemaakt worden op de rekening. Dat staat ook vermeld op onze Facebookpagina. Of gewoon een donatie in de huisjes die in de winkel staan. Jullie hebben vrijwilligers nodig. Als je over een vrijwilliger praat, wat moeten we voorstellen? Het is heel vrijblijvend, het is heel breed ook eigenlijk. Het is van het kennels schoonmaken, het is lopen met de honden, spelen met de katten. Eigenlijk alle handen verlichte werk hier, dus alles wat nodig is. Is er een bepaalde leeftijd om vrijwilliger te worden? Ja, het is vanaf 12 jaar. Vanaf 12 jaar naar boven kunnen ze vrijwilliger worden. Oké. Ik geef je toch de kans om even aan de mensen te vragen om bij jullie langs te komen om vrijwilliger te worden. Ja. Lieve mensen.
Mensen, kom alsjeblieft langs bij de shelter. We hebben echt uw hulp hard nodig. We zitten meer vol dan ooit. Alsjeblieft, help ons. We beginnen elke ochtend om 8 uur. Kom gewoon binnen. U kunt ook langskomen in de middag van 2 tot 4. We hebben u echt nodig.